Oh, het is ontiegelijk koud hier in deze sneeuwwoestenij. Met nog een sneeuwstorm die er ook nog in zit. Ik hoop dat ik heel snel hier misschien of een dorp of iets van een grot tegenkom. Nou, in deze woestenij hebben ze meestal niet zo echt een grot. Nou, een grot misschien wel, maar ja. Ik denk geen echt woeste. Nou, ik denk geen huis of zo. Misschien vind ik zo meteen wel ergens. Ja, hopelijk ergens een grot waar ik in kan schuilen. En hopen dat er geen bandieten komen. Laat staan mijn zwaard zo scherp en sterk genoeg. Dus ik denk dat ik dat wel kan afslachten. Nou, even kijken. Ik zal naar rennen. Oké, dat is denk ik een grot. Het gaat ook weer wat avond te worden. Oké, dit is sowieso een ijsgrot. Er zit ook hout en crafting table, wat moet daar? Kijk, voorzichtig. Een boog. Een bed. Ah, ijzer kan ik wel gebruiken. Hé, wie is daar? Oh, hallo. Okay, wat doe je hier? Wie ben jij? Ik zit hier in een grot. Doe maar alsjeblieft niet. Dat zie ik dat je in een grot zit. Nee, ik doe niks. Ik wil hier alleen maar schuilen voor die storm die daarboven woedt. Oké, is goed, mag. Is het goed als ik hier eventjes kom overnachten? Oh, een ja, enorme sneeuwstorm daar buiten, man. Echt mag harde. Wel. Het is koud buiten, man. Nou, mag wel zijn dat hier een vuur zit die echt lekker warm is aan de ene kant. Alleen mijn voeten zijn enorm koud. Ik heb hier nog wel schoenen voor je. Schoenen? Hoeveel geef je ervoor? Nou, ik heb hier 14 emeralds. Ik weet niet. En voor de overnachting is goed? Ja, is goed. Eerlijke deal. Oh, het zit gelijk direct wat lekkerder. Maar dankjewel dat ik hier even mag overnachten. Daar ben ik echt heel blij mee. Je mag in dat bed daarachter slapen. Ik slaap hier op de bank. Dankjewel. Dan, ga ik even slapen, want echt. Ik heb een rust nodig voor morgen. Oh, dat was wel een lekker nachtje om even in te halen. Goedemorgen, meneer. Goedemorgen. Ik weet uw naam eigenlijk helemaal niet eens. Stefan, aangenaam. Stefan. Ik ben Tim. Goed. Ik heb een vraag. Is hier dichtbij ook een dorp? Ja, ik kan je wel even aanwijzen waar het is. Volg mij maar. Dat is goed, want ik wil daar een nieuw bestaan op bouwen. Want ik ben door mijn kapitein ben ik van mijn schip afgebroken. Ah, shit. Het sneeuwt nog steeds. Als u alsmaar rechtdoor loopt naar het noorden, dus die kant op, ja? Dan komt u zelf bij een hele grote stad aan, met een hele grote poort. Er staan waarschijnlijk poortwachters en die zullen u verder wijzen, ja? Oké, is goed. Heb je tenminste nog wat eten voor me? Want ik heb nog maar 14 vlees. Oh, ik heb wel wat vlees hier zo. Ook het. Wow. Ook de zon die begint gelijk te schijnen en de sneeuw. Yes, de sneeuwstorm is eindelijk ook over. Oh, dit is echt heerlijk. Goede reis, meneer. Dank u wel. Gegroet. Fijne dag nog. Nou, wat wel een aardige man. Oh shit. Wel een aardige meneer die mij zo heeft geholpen. Ik ben echt blij mee dat. En zoals ik heb je gewoon. Ik denk 9 donator, ik weet niet. Is dat een geheime code of zo die ze vroeger hebben gebruikt? In de handelaar. Ik kan zo wel zien dat een handelaar was. Ik denk het. Maar wel met de beste protection 4 en nummer 3. Nou, lijkt mij toch wel een van de beste die ik tot nu toe ooit eens een keer van mijn iets heb of gekregen of gehandeld. Want het was wel mijn laatste geld wat had. Dus, laten we nu maar gewoon 1-0 door gaan lopen naar, naar die dorp, naar dit stadje, of stadje. Nou, ik denk als er een muur omheen zit, dat het geen stadje, maar holy shit. Dat is hem, denk ik. Oké, ik moet wel voorzichtig zijn, want je weet maar nooit als er zo meteen archers op de muur staan, dat ze me niet neerknallen. Laat staan, als ik zal neer, er is niet eens bewaking op de muren. Oké, de koning van dit stadje of dorpje of de koning van dit hele land. Ik ben blijkbaar niet zo snugger om gewoon wachters op de zijkanten van de poorten of de muren te doen. Misschien kan ik het zo meteen even met hem praten. Om het dat misschien tenminste even te doen. Je weet maar nooit, zo meteen is er zo meteen een aanval ineens zo rennen dat ik net er ben. En dan ineens geen iemand op de muur. Ja. Dan kan je vrij weinig. Ik denk dat ik even rond de muur gaan lopen, want hier is geen ingang.
Ook gewoon al dat water is hier gewoon. In dat water ga ik niet overnachten. Lekker douchen of baden, wat de fuck dan ook. Misschien hebben ze hier binnen misschien nog een warm bad voor mij. Ik heb het echt enorm koud. Laat staan, die schoenen werken wel, maar ja. Ja, even kijken. Ze werken misschien wel voor de warmte. Oké, gunpowder. Okay. Er is niemand bij de poort. Hoe kan dat weer? Oh. Hey, holy shit. Oh. Wie zijn jullie daar? Hallo? Hallo, ik wil geen oorlog. Rustig. Oké. Wat doe jij hier? Ik ben een reiziger die ver daar vandaan kwam. Van die sneeuwstorm net. Ben jij toevallig een handelaar tegengekomen? Ja, hoezo? Oké, kom maar mee. Ik heb hem... Hij heeft me... Deze boots heeft hij me verkocht. Mm-hmm. Die best wel goed zijn, dus... Oké. Maar hij ja, zei, mooi. Hij zei dus ja, hij, er komen hier wel eens vaker mensen van hem. Oh ja, kijk maar achter je. Mijn koningin. Koningin? Ja. Ben jij de koning vast van dit? Inderdaad. Stadje. Ja, inderdaad. Ik ben de koning. Hoezo? Nou, omdat ik net aanliep daardoor. Ja. Ik zag geen wachters op de muur en zo, dus ik dacht... Nee, klopt. Al mijn wachters zitten in de trainingskampen. Die zijn aan het voorbereiden voor de oorlogen. Oké. Okay. Kom maar mee. We zoeken wel even een warm plekje waar je dan ook kan overnachten. Ja, is goed, want ik zoek eigenlijk een nieuw bestaan. Want ik ben een paar dagen van mijn... niet van mijn koning, van mijn kapitein ben ik van mijn schip afgedonderd. Omdat ik niet deed wat hij wilde. Oh. Dat is vervelend. Ja, dus ik wil een nieuw bestaan ergens opbouwen. Nou, dan ben je precies bij het goede adres, kan ik je vertellen. Mooi. Nou, welkom in Firion. Firion. Wel een mooi sneeuwgebied eigenlijk, in de ochtend telkens dan. Mm-hmm, ja, dat is inderdaad zo. Nou, je kan wel zien dat het hier aardig druk bewoond is, omdat er zoveel huisjes hier staan. Ja, ziet er echt mooi uit. Ondertussen is al meer dan de helft eigenlijk wel onbewoond, van mensen die sneuvelen in de oorlog en... Ja, overstappen naar andere kingdoms. Ja, met wie zijn jullie dan eigenlijk, hebben jullie dan oorlog eigenlijk? Wij hadden eerst oorlog met de kingdom Tixa. Maar tegenwoordig is Helios ook niet meer onze grootste vriend. Helios? Mm-hmm. Volgens mij heb ik nog heel wat te leren in de geschiedenisboeken die jullie hier misschien hebben. Inderdaad. Oké. Hey, dan is... Nou. Dat, holy shit. Mm-hmm. Dat standbeeld. Wow, waar zijn die gaten eigenlijk daar beneden? Die gaten? Ik zou oppassen. Wow. Daar kan je invallen. Een beetje heel fel licht ook, pas maar op. Ja, auw. Hey, als je een huisje wil, dit huisje hier ook, een van de eerste huisjes van Firion, hier zou je eventueel nog kunnen overnachten. Het is niet ingericht, je kan wel zien dat het een beetje verlaten is. Ik zou het wel kunnen inrichten en zo, een beetje netjes maken en zo, dat zou me best wel lukken, ja. Ja, dat kan wel. Ik zal je wel wat materiaal geven een keertje om het huis een beetje netjes te maken. Ja, is goed. Mm-hmm. Dan is dit vanaf nu mijn huisje of... Ja, dit is vanaf nu toe jouw huisje. Ik zal eventjes een bordje halen en dan kom ik zo meteen weer terug. Is goed, dan ga ik even de stad even verkennen. Is goed. Oké, tot zo. Tot zo. Nou, wat een aardige, best wel een aardige koning. Dat al die mensen toch nog op trainingskamp. Natuurlijk, alle oorlogen die moeten wel gestreden worden. Zo. Dan denk ik dat dit de treinstation is. Ik denk het ook. Zo'n ding doen. Chest met bogen. Dat heb ik niet eens nodig. Ik heb toch een hartstikke goede boog. Ah, dat is de koningin, denk ik. Goed. Ah, daar bent u. Ja, inderdaad, daar ben ik. Ja, dat is een van de. Mm-hmm. Een van de mensen. Inderdaad. Ik heb hier een bordje, die kun je naast je muur hangen. Ja. Nou, op de muur hangen naast je deur en dan zet je eigen naam erop, is dat jouw huisje. Boven of ernaast? Boven is echt mooi. Ja, naast boven, wat je zelf wilt, is jouw huisje. Nou, huisje Team Games. Nou, mooi. Hey, ik moet er weer vandoor. Informatie kan je aan andere, ja, kingleden vragen, die hier ook rondlopen. Lopen er genoeg. Ik moet verder met zaken van, ik moet verder met koningszaken. Ja. En mijn koningin niet echt op letten, zij is ook eigenlijk bezig. Ah, oké.
Ja. Oké, okay. Nou, ik zie jou later wel weer en ik kom zo meteen nog wel een keertje kijken. Over een tijdje. Is goed. Oké, okay, gegroet. Gegroet, kan niet. Gegroet. Ja, best wel een mooi huisje wat ik hier gewoon kan leggen. Ik denk dat ik hier wel wat mee moois kan maken.